Oh, dat ken ik nog niet eens. Ik heb iets van 620 ook. Via de wc wat nou? Nee, hè? Nee. Nee, ik ben achter Je u. maar voorop, je maar met snel repairen dan. Nou, doe steeds meer een kilometer in de spiegel. Om. Nou, daar is me nou in. Ja, nee, ik doe zie wat is 10 kilometer verderop in de spiegel. Rieden, die broek met Rieden. Jerry, dag. Oké, hij gaat achterom. Oh, oké. Ik mis mijn radio hoor, hè? Ik zie het, kijk de Blues Brothers te luisteren. Dat is radio, man. Ja, maar dan jij hem niet meer. Oh, dan mag je hem iets zachter zetten. Ik ga geen radio op een dan maak ik weer in mijn neerklep maar. Oh, ja, Dan is de ja. radio in de truck. Die hak niet. Nou, hoe, echt serieus, hoe tegen Riedi hem nou op niet dan? Want ik had ik in Ik die spiegelsje. Oh, valt mij. Oh. Ik zit steeds dichter achter die. Zie wat ze bijna in die oren volgens mij. Nou, dat dan net. Er zit nog een eind tussen je. Er zit een trekker tussen. Een? Trekker, dat is de truc. Zit er gewoon terug. Nee, dat is de truc is compleet, dat is set. Nee, dat is een combo. Combinatie dat. Correct bij waarspraak. Niet eens uit de trekker. Maar Ja, een truck hiet eigenlijk gewoon een trekker, maar dat is mijn Ja. oude trouwe diesel, mijn oude trouwe truck. Mooi. Mooi. we hebben bouwen die. Achter Oh, ons best- dat? Ik kreeg achter je, maar ik kreeg vol gas, ik ken het hoor. Oh, du bist een eindje voort, veel voort. Du bist heel lieds in de spiegel. Kom tunnel jongens, lamp maar op. Ja, Ik ga de wil lamp maar dit noemen. Ja, dat had ik me wel al leren, ik kreeg het al zonder lucht. Door die tunnel zeggen. Nou, ik riep bijna 100 man. Ik kreeg 90. Oh, ik dat kreeg was 90 voor u en ik te ken het rood, sneller. die trailer. Nou, en ik ben nou die heuvel weer op, nou riep ik maar 87 of zo. Ah, oké. Zullen we angst naar eentje naar beneden gist in die tunnel. En dan mag er heel heen omhoog. En dan meest hoe ik met 80 rieden, maar dat zint me net. Zie nou, mijn spiegel in mijn broek en heel erg 4 foot. Terwijl dat hij op zijn beeld al naast me riet. Oh. Best een pad. Hè, dat. En zie wat nou een film in dan? Ja, een soort van, ik neem hem wel Hey, op. leuk parkeerterrein. Maar ik kreeg nou bijna naast je wat. Huh? Wat nou net Remy. Ik ben hem achter Kuiper, hè? Du bist een heel eind van bij mij voort, hè? Nou, ik zit bijna te bumper kleven. Ik ben net wel bumper kleven neemt. Nou, Er zit nou wel 12 een... metertjes afstand. Hoeveel? 12, nou 4. Ja. Die zit er wel een truck tussen. Nou, dat denk ik nog, ja. Mijn broer komt van de parkeerterrein nou. Dat wie Carter volgens mij. Nee, Nou, ik wil dat net wel uitmaken. Team Broeker is een parkeerterrein, hè? Ja, dat zei ik. Volgens mij weer dat Carter. Flitser! Maakt mij dat uit. Ja, Ah, joh! Oh jongens, sukkels! wat, er gebeurt niks. Zet skade. Wat de heck? Ja, Ik verneem niks. Zie wat er niet keer plotseling op de rem ging. Ja, omdat ik Kuiper bij hem hier. Ja, dat ik zo snel kijk naar de Remy. Ja, Dat ik 4 meter van die achter die zit. we moesten het Dat was bumper meer kleven. afstand nemen. Maar dat is vet fout. Doe bij mij hier, rechters toen mij niet langer door. Dikke skade, mijn druk verheld naar de galmwiese. Hey, rechters toen mij ombouwen? Ja, hartstikke. Maar ik wordt doe vol weer lang net niet schade. in de buurt. Ik rijd nou naast die, omdat het nou best wel langzaam is. Ik rijd lekker uit als Kuiper. Ja, sorry, ik word net meer dan mini, hè? Dus die 150 euro, dat ticket niet wonen, hè? Straks die ik fiets. 15 cent skade, dat tikt nog. Oh, dat doe ik bijna weg. Nou, ik had hier ideeën of ik gewoon escorteerd of zo. Ik ben hier eens in mijn trailer en je me al ik achter bij me. Ja, Ik krijg er vertrouwen in me net, ook van de Vandaag- laat ik vertrokken. ja ik,
betaal ik hier voor die Zie maar het goed rieden. Net op die kant! Wat is Wat, dat de nou? Ik ried nasty. Net hier. Haha, mijn broek giet ik bij door de gassen. Maar gewoon is een wijst riest, want dan kan we net onverwachte beweging Dat maken. Want zei ik toch? blijkbaar, want zie wat, die zo nou vlak, je hebt zo nou vlak achter me rieden, maar ik zie hem gewoon echt heel 4 voet in de spiegels. Ja, baby, we hebben nou ook heel veel voor. Zie wat, ik zei ik ried nasty. Ja. En ik weet die bijna. En toen moest ik in die kijp inhalen of zo. Terwijl ik die nog niet inhalen wie. Ik niet een beetje van de zijkant naar de zijkant. Van de streep. Mijn broek. Je maakt me nou exact volgen, hè? Wat ik toen moest remmen heel het. Wie Wat maakt wil je een net, breemt aan, hè? wie maakt je net rogs, hè? Wacht even, nee, nou maar. Ik heb geen idee, dan maar een kaartje. Nee, gewoon nou met de Griekjes, maar doe maar de, Oh, Bremen, ik shit. ja, Bremen mast hinnen. Ik rem je, even van de verhoorde giet. Bouwen, hel je maar in. Ja, bouwen zien hellen. Ja, best om je heen. Ja, ik ried Dus nou die echt flik in? kijpen. Mooi, zo'n bochtje. Wacht je aan. Wee! Dat rem ik kijpen als ik zie niet hoor. Doe ik nee. Er zit nog wel een eindje tussen, een roemte tussen, ja? Echt net. Echt wel. Hetzelfde als bij die. Wow. Gewoon een vrachtautootje. Best een Hetzelfde. Maar mijn broek zit terug in 12% schade. Hij Jezus. zit terug wel in wel. Oh, die van mij valt ik uit. Ja, dat was kost aan de gas inhouden. ik Dan mag die reparatieservice bellen. Oh, weet niet toe te doen. ik bied te laat. Ik ga naar de Oordebaan. Oh, wie maakt richting Bremen, hè? Ja. Wat we dan naar Jos? Ja. Oh, ik ben naar Jos, hè? Net van. Oh, Iets met jou Remy. Nou ken die. nou ken die? Nou pas. Ja, Wat ik nou die jongen. poel jij er, hè. Maar de rem is iets voluit. Oh. Mooi, ik kwam voor je leider. Ja, want ik ben de dienst met navigatie ook. Ja. Ja. En daar is de knippel achteruit. Ja, ik ben kijk de bochtomgang. Ja, Maar dat wist al op de afslaan. Dus maakt het niks uit, ik had knippen. Kleren, hè? Zei ik net. Oeh, een beetje lek. Oh, we zijn al in het brein. Ik heb vrij weinig leg. Ja, nou aan even stilstaan, even zien wat voor de... Stop, Jochen. Wat? Remy. Die switch die zat een beetje in paard. Wat? Het scheelt niks op kanaal te zien, jongen. Kijk, ik kon er maar kijken erin. Oh, het is green. Homo. Ja, bij mij ook. Wie bouwen ik green? Ja? Oh, maar dat is nou wel gelijk schijnbaar. Even stilstaan, zien we wel wat voor dingen zijn. Ik rijd hier wel even heen. Ik ried daar ik Holy shit, wat Ik zou er maar net heen rijden, Kijpen. Wem nou? Nou, dan Dit is toch no collision zone? ach ja, dat mij al mee, maar Wem dat? beetje. Oh nee, dan kijk ik de truck net mee, de vracht net mee beschermd. Als het tussen die is. Wat weet je in? Nee, had ik te steen, dus ik moet even. Ik zal in de vrachten bezien, wat hebben we hier? Richting Rostock, hetzelfde. Bremen. Piep. Oh, ik heb Bremen Rostock. Nou, prima jong. Die doe ik. Ik zie hem opheien. Ik heb hem net, maar ik ga even sliepen. Ik kreeg even naar een slieplak daar. Zie dat er wel wat gebeurt. Ik rijd naar dat reparatiestation. Als je hem direct naar tak komen. Oh, dan rijd ik daar wel in heen. Dit is nou no collision, hè? Zie wat ik ken. Hoe zat er die heen? Ja, dat kan samen er mee heen, maar dat kan wezen als toe dat je trailer dat dan ken ver zit dood. Valt What mij. the fuck? Welke garage bist u? De garage? Of de reparatiegarage? Oh, Wie zit er met je telefoon? zie wat natuurlijk. Sorry. Ah!
Het is altijd Die zien. motor vol uit, dan gooi ik op stuurbekrachting. Doe maar nou. Dat Ja, dat stuurt is vet. dan, hè? Goh, Maar die lijkt gauw bij me, die lijkt het echt wel wat. Ik had helemaal geen les van leg. Oh, ik nou net meer. Nou ik daarbij ben met die parkeerdingen. Komt misschien omdat er al jou 4 oren mee gekrikt zijn. Zit Lul. bij je. Ik ben op in de garage, hè? Bij de reparatie. Centrum. Ja, en ik sta op een stoepen te wachten en ik vind het wel prima. Ik zal wel lekker, zolang het op een keer de rest van de mensen hier een beetje shit moet ze door. Wij is bouwen. ik stel tot reparatieding. Oh, ik maak nog volle 40 jaar. Hé, nou is die trailer er niet een keer weer een rockstok. Van Nou, u dan mag dat je die in de pakken, plak. gauw. Maar die horen is er net, even zeggen. Pak die grauwe naar de Jezus! Nee, dan moet ik eens weer omrijden. Er lacht even niet in of zo. Ik ken Wat nou? nergens vanuit dat de rockstok doet. Dus ik riep wel gewoon achter je man. Wat een Is dit hond. een rockstok? geen Nee, ik ken geen trailer. Die is nou even voort. Nee, dat wie in de vorige plak. Die ik eerst zou pakken, maar die weer toen niet verdween. Oh, apart nou, dat is gewoon mij en dan show we in de volgende Ja. staat. Waar ben je nou? Even hoe dat Oh, ik zeg Kijmpen. Wie staat voor het Ja. stablord? Zie wat staat Ik sta- achter me. Oh, wie heb nou dezelfde trailer, zie we het. ja, leuk. ik heb er ook goodies. Maar toen moest hij voor zwaailamp uit, maar door is dat mijn zwaailamp, mijn zanding. Nee. Wat die? Oh, de green. Die de kringen. Bouwer is 5 uur. Oh nee, ik maak vaarrijden natuurlijk, maar ik ken dat net. Ja. Ik maak me varen, boe, ik ben varen die hier als het varen was. Nou ja, dan moet hij in mijn navigatie gaan. Ik vond het wel leuk dat Bouwer zijn broer achter ons reed en Bouwer 5 uur reed. Die had geen Ja. lading. Nee, dat ken ik wel, maar dan maakt die wel steeds op die het steeds dat er een afslag is. Nee, ik heb mijn natuurlijk net gerepareerd, want daar heb ik yield meer van. Nou, daar heb ik wel yield van, maar daar heb ik niet zin om te betalen. Er is dan voor u bouwen, dan zit ze weer wel met de afslag. Oh, oké. Aan op een snelding dan, hè? Je moet ieder terroreert, zeg Oh, ik. god, nee, net. Dacht ik dat ik even. God scoleren, donder op. Zo. Mozes, hey jongen! Wat hè? Wat er? Oh, Er is links in de jongen! Waar hier ligt in jongen? Bouwen! net. Doe ja, doe Wat dit, mij doe net. tik eens Die mee spiegel jongen! best heel veel achter me. Ja, doe tik eens mee krijgt jongen! Echt net. Dat tikt is mij, jongen. Dan. Nee, want toen kwam Sneaker zo, Sneaker bij me los. Jezus jongen, gebeurt een dikke Ja, ongeluk ja, van me. Mijn motor valt uit. Shit. Motor valt uit, gas aan gewoon. Motor om. En maar dag 2 hè? Bouwen, doe haast in de richting Oh jongen. shit. Je had mijn navigatie niet op een plak gesteld. Ik ga net van oprieden, want dat komt nog goed. Ja, er is nog een paar homo's voorop. Zero. Rocks. Zero XP. Maar je had zero verkeerd kunnen, want dat is maar mijn INR. Ik maak je dit vraag je aan, ik ga deze jongen offline, hè, want ik mag morgen werken. Ja, ik naar dit vraagje stappen. Ja, Zodat we dan alle keer mooi parkeerd staan en ik heb mooi aan hem heen gaan. Ja. Oh shit, ja, je natuurlijk. Die navigatie van mij klopt net. Ik zo weer bij de bocht op. Wow, die trailer van die gas komt bijna over de... Ja. Ja. Godverdomme, wat een dweil man. De rem is dan net als het omhoog gist. Jezus, ging mijn kutgang omhoog. What the fuck, ik sta hier stil. dit is bouwen. Want nee, zal die rem natuurlijk horen. Je moest echt uitpassen, want ik niet dwaal. ik lijk zelf net, maar ik zou die meesten gewoon leggen. Ja, wat van baan was toen nog rijden, jonkie? Ja.
En wat was toen? Flikker gewoon op, man. Op dondrie. Aan de kant of in de krant, lul. Wat een apparteling. Trouw maar What the onder. fuck, hij giet er net. Oh. Hij giet er net weer op zeker, die andere kant. Nee, je slaat wel op. Oké. Ja, hij is oudsling. Huh. Ik ben hem al kilometers voorbij nou. Hij kon niet van die diks, is dat kijken? Nee, hij sleegt bij mij al, hè? Ja, bij mij ook, maar hij kon niet, hij ziet hem op die orenbalen. Heel scherp een bocht moet uitslaan. Oh. Hij wie eerst te let. Hij die eerst het knipperlucht uit dat er rug trok aan. En dan hij die er het knipperlucht uit en sleeg zijn stoer om en dan gaan we derde deel. Ja, je wist ook net goed waar er land moet. Dat is zo moeilijk hè, die navigatie van Eurotruck net. Ja, gewoon een reden streepje volgen. Ja, weet ik, maar ja. Net die drie in die skiën toe te wijzen, dacht ik. Rust. Ik riep Mooi mooi dat ik tussen haakjes zette. NL, al die rust net er tussen haakjes. Ik snap dat. Nee, FRL dan. En dan vreeg ze al, what country are you from? Friesland. Where Ik the heb fuck op you from? kenteken staan. Ja, Ja, kijk. dat heb ik nou, kenteken. Wannabes. Oké. Nee, ik ga doorsteken. Ik ga FR trucker, zeg maar FR trucker kijpen ga ik erop. Ik ga GRN van Green en dan FRL van Friesland. We hebben iets op verkeerde baan krijgen. Ik riep net op een verkeerde Ik baan. kijp, riep gewoon in Kijpen, midden. ik riep in de midden. Ja, kijk. Koningen riep al Nee, die. ik net bedoel ik. King of the Road heet dat. Rechts rijden. Nou ja, ik ga hier nou daar wel. Toeterie. Ah, die toeter net is. Eerst te laat. Jij en mijn toeter nou ik? Ja. Ik net. Ja, het beste 4 voort denk ik. Ja, dan ben ik het 4 voor. Ik moet nog steeds dichterbij. Ik hey! Ik kan hem op cruise zijn control. Stom ding. Oer. Oer. Nog een Turk boven ons. Bovenuur, zo, dat is ook niet in, nee. Ik hoop dat op mij nou jet. We gaan rochtrol jongens, richting... Oké. De Rostak zit op een buiten trouwens. Buiten volg je. Brom. Zo, motorvoer en pik uit. God man. Kennen we die naar het sleepje? Nee, dat moet zijn, meid. Was ik wel juist Australië trucker of zo? Daar nemen ze oorvrachtauto's op de trailer dan met mij. Als Oh. heel veel met te rijden. Gewoon met 4 trailers achter elkaar. En ik had in je rieten en dan om de beurt of zo? Nou, toen we die oorse vrachtauto's stikken doen, dus zetten die man om me. Ja, maar die trailers krijg ik alle jongen kan kappen. Ja, Ja, die dik, die ben ik alleen maar door toe. Ja, hè. hè, jeetje. Ja, moest even knap op ziekje vallen, maar. Denk het al, ja. We gaan rochtrol en dan zit maar dat rondje rieden, net rogs afslaan. Ah, oké. Nee, dat tweede joh. Ja. Oh ja, ik Dus- zit, ja. Ik rem je nou al. Ja, ik rem je. Kijk. Oh, motorremmer heb je. Motorrem. What the fuck? Wat een Stom ding. Zie wat, knalt over de kop. Ja, Ik weet net, ik weet niet, op wie manier die er net. wacht even stapje, zie wat zit helemaal scheef. Ja, ik stol weer uit, ja. Maak nou stap? Hij Ja is- of nee? Ik had 43% schade, oeps. Jezus, Hey, man, volgens mij rieten. bijna. Ik heb Battle van horen rieten, gebeurt er niks. Nee, maar op een of andere manier voel me een rem net. Ik- Ben je hem er al? Ik reed achter die. Met die oren, 12 Oh. net. Ik knal hard in. Ik shoot die net, ja? Hey, Wietse komt ik. Oh, die Fietsen? player. Dat is juist in het hoekje. Staat er Eurotruck op zo. Ja. Ja, maar die had je multiplayer het goed is. Ja, dat zeg ik. Maar gewoon Eurotruck zeg. Ja, maar dan dat staat sowieso op als toe. Oh shit, wie maakt er net de bocht om? Oké. Trouw,
Terug. Ik zie het zo wordt naar bouwen te zitten, op de zin dat Tiever erover kan. We maken hier aan de eerstvolgende maar we Alrogs. Oké, dit is heel gevaarlijk wat we dan nog terug. Bloedbol op hemzelfde baan. Oh, maar met de ambulance hè? Oh, Zie wat, let me nou even vaar dan. Nou, doe wel eens mijn gigantisch zien. Ik ben ook correct om heen. Nou, ik zoek rol nou, maar, toch? nee! Ik rie nog vlak niet jongen die. Ja, is goed. Huh? Blow daar even steen, let me eerst al slaan, want ik rie op de juiste baan om auto te slaan. Door die Oh, fucking zwaar. net meer. Oké. En de laatste nog. Doe maar, zakkenbroek. Oké, ik jou guys. Mooi. Ja, ik zeg hem knippen met de jachten. Oké, Ja, dat zeg ik nou wel. Ik ga die jachten, ik ga de spelers nou op hele kwaliteit zetten. ja. Dan is het wel. Bij mij staat alles Alles op bij hoge knipper niet kwaliteit. nou, Kuiper. Ja. Oké. Nee, ik ga de meeste dingen op hele kwaliteit. Behalve de plantjes. We hebben dat. Ik net. Doe best Op een of andere manier gaat het vervelend van als ik die Wat in die oren niet even tot gas? Kuiper kniplach. op de. Oh, ik doe mijn lampen uit. Dat is net de bedoeling. We zijn er haast. Nog, we maken nog 12 uur rijden. Ik dacht, we zijn er al, ja. Ja, een eindje. Oké, op die oren wachten, want volgens mij kon ze nooit meer dichterbij. Ik ben achter je. Oh, bij mij is je een heel vieverd. Ja, bij mij is ik heel veel voor. Ja, ik weet net waarom wat multiplayer dat doet, maar. Top 2 Oh, shit, wat een lef. Ik Ah, jij hij die doet toeter er in. nog. Ik jij die toeter in naar die fan. Ja. Ja, kom daar iemand bouwen. Oké. Ja, doet het ik net. Wat een prutser. Wie moet, Ja, hij doet het wel. Krijgt het laatste nou, moment het nog. doet het er nog wel. wie moet aan het al even, morgen of zo, of kom vorige rijden maar wel, en alle keer dezelfde trucs. Ja, dat moet wel eigenlijk wel. Ja. Ze die grills en zo maken net verluid, maar wordt dezelfde kleur nemen. Dezelfde kleurstijl, ja. Ja, ik vind die versier wat op zich goed gaaf. Nee, die vind ik nog wel niks. Oh. Nou, ik vind die van Dijk wel eerlijk trouwens. Dat oranje. Ik vind het mooi. Maar dan maken we gewoon Ja, even maar shit, voor- gewoon even zilver of Ja, wit oké. of zo. Of green. Ja. Donkergreen of zo, dat vind ik wel mooi. Donkergreen, maar een beetje wit erin. En Oh, dat dan is echt mooi, ja. een witte streep of zo. Nou, hetzelfde wat ik heb, wat dan niet donker in of zo. Ja. Of wat ik ga, maar dan denk ik donker. Nee, wat bouwen had. Oh, oké. Maar dat streepje is net zo vol on. Dan een blauwe, steek van mij. blauwe green en aan de onderkant grijs en de strepen wit. Bouw ik wel even nice erin om te zien wat het tegen precies had. Ik zie die net, jongen. Dat is nog heel, dat is heel goed. Ik zit bijna nice Oh. hier. Ried je hem nou gewoon netjes of gewoon leggy? Ik riek Ik riek wel netjes. normaal, maar bij mij Ik is ga het nog nergens wel les heel van, erg alles kost zo veel. soepel als wat. Nee, maar van mij ben ik een heel eind voor het bij die. Nee, ik zit nou Nee. normaal, er zit nou ongeveer vrachtauto met trailer tussen. Ja, maar ja, er zit een vrachtauto met trailer bij hem tussen. Nou ja, ik zit in de jochten denk ik, ja. Oh, een skevenstreep. Ik zit. Ja, maar bouwen had toch een skeve streep, maar ik weet niet eens of we die wel kennen al, zie wat. Ik knip het er nou hier met de lacht. Ja, nou ja, mijn lachten, ik druk op het verkeerde knopje. Knip je Ja, eens? hier nu. Ja. Zie je In hem dit donker en is ik? juist het volle bed trouwens, dat iemand knippert. Als het dan naar vadentje, juist dan ik dat de wij bij mij niet eens volle luchtig werd. Wat hè? Nou ja, wel een beetje. Oh ja. Dat ik Ja, ik gewoon zie het knip- bijna. En just me ex, just me ex knipperen in de spiegel. Hij moet Ja. straks van baan verwisselen trouwens. Heel lichtjes, waar ik hè? Ja, doe ik. Ja. Ik, En op een ik, binnenste ring baan. nou- Zie wat? ik Ja, verwissel ik van zie op baan, de hè? binnenste baan. Oké, gaat perfect, gaat steeds beter. Ja. Nou, allemaal een beetje communiceren, jongen, dan is het wel goed. Er is no nice me. Oh, bij mij net.
Oh, mijn truck valt uit. Zou ik even naar de zijkant? Ja! Of wie neemt dat? Nee, Nee. ding ik, hè? Die horen die toeteren was. Ziet zijn tekentje bij dat die toeteren. Oh, zit er dan een tekentje bij? Ja. Zo is dat. Ik ga nog een Nee, is een nummer. Komt er dan zo'n toetertekentje of zo? Ja. Ja, bij de namen. Ah. Oh, kutstreep. Ik maak weg van, nee, net. Bouw, valt in de truck weer uit. Ja, valt steeds uit. Ik hoop net dat er meestal nice meer rieden, want ik maak even van baan verwisseling. Tik-tak. Ik moet van baan verwisselen dan. Ik zit op mijn binnenste baan. Oh, dit is wel een goede baan trouwens, Skype. Nee, net, want ik maak hier dan aan het afslaan volgens mijn navigatie. Rockstok stiet het op. Ja, dat zo. Ja, maar ik maak er Maar ik achteraf. maak mijn navigatie volgen. Dan kijk ik achter. Zie wat ik op. Ik kom nou plakken weg nog net, ja, dat is binnen, dat is wel een goed ding. Ik ga met naar binnen, Balls hè. geweest. Flitspeel. Oh, Remy. Ja, hoeft maar 80 te rieden, hè? Ik rijd nou 80. Zo, mooi. Godverdamme, ik het Mooi. daarin. Homo. Dat schreeuw wat ik wil. Jim zielen. Ja, doe ja. Die vond ik wel een mooie reactie. Wat ben je hem zielig met drieën? Zitten de hele week al, zitten de hele tijd aan te schreeuwen. Ben je hem Zie zielig? wat Kelly die. Ja, we moeten aan de rolstaal staan. Ik rem je ouwe, hè? Kijk bij die broeken van ons? Ja. Hij knippelen. Ja, nou ja, mijn knippel had zo dik onder, dat gaat even wat daar gelijk dan. Oké. Dus dat is juist net zo duidelijk. Maar Aria en ik van ja, nee, maar Roemenië is wel 4 voor. Ja, ik zei ja, dan is het weekend naar de Keta. Ja, daar heeft het al toer, hè? Ja, de Kate. Ja, bij u is in de Kate. Ja, ik ga mal dit weekend in de Kate, jongen, een prettig soep. Weer dronken, jongen. Ik zei, nou ja, mooi verhaal. Ja, mooi hè, mooi. Ik zei, hou die dat back, jongen. Goh, dat wist als ik nog goed van je. Oh, mijn truck valt zeker uit. We moeten eerst naar links. Eerst even parkeren en in een garage daar. Ik riek naar de garage. En Ja, dan parkeer ik hem en ik denk stappen, maar ik wil nog wel even je maatje. Parkeren bij de garage dinges, bij de reparatiecentrum? Ja. Oh, Kuiper, net zijn remje niet. Ja, hallo, ik maak je de bocht om. Ja, doe maar. Wat voor logo staat er op mijn trailer? Euro goodies. Dus ik maak bij trade-outs wijs op een of andere manier. Hé jongen, flipper. Doe 16 trailer del wat ik kan parkeren maar. Flikker Ja, op. dat doet iedereen. Dan moet iedereen zijn telen parkeren. Ik moet een stukje verder voor het trailer parkeren. Ik moet even zien, hè, want dit komt net goed. Ik ga dan altijd die airbrake simulation hakken. En dan als Oh, dan die heb ik net al. en als dan de bord ontsteking is, dan ben je blijft die airbrakes leeg. Ja, dat ziet het al. €30.000 schade en je moet niks verzinnen. Juist, ik kijk wel heel fut, jongen. Nou ja, hier let ik maar. Dan gaat al mijn budget. De hele bankrekening leeg. Voldoende. Oh. Voldoende. Ja, boete voor schade. Oh ja. Ik ben de eerste die dit geen ski had. Oh, perfect parkeerde ik. Heerlijk. Excellent. Oh, ik ga maar trekje in toeren, dus ik steer maar 2 toeren winst of zo. Oké. Ik zal naar die hoe heet dat ding? Rijden. Ik kom nou naar de garage staan.
Zie wat, wij moesten kijk. ook parkeren, jong. Eén is verder. Afslag. Oh. Ik zie bij de garage. Oh daar. Ik kreeg eerst een bij die vraagteken, Del. Ik weet niet wat het is. Maar ja, ik had het al ontdekt die er al. Ja, ik net. Reent het bij hem, ik? Nee, Nee. dat is die stijl, dat is wel een verschil. Een Renault dealer. De Evil is echt net heen, hè? Nee, dat ik het met hem net in. Nou, ik zie het komen. Deine moeder. Jezus. Die blitzkrieg die jagen er ergens op, man. Zullen wij misschien wat van of wie bouwers in vervel gaan kennen? Ik zal Ja, volgens mij zijn is het even 28 of zo, ik weet het niet. Al level 16 is het. 16. Het is Canopy, volgens mij. Canopy. Spuiterij. Nee, kijk naar haar. Is dat wat? Hoor maar we die dualist paint, ha? Die is ook wel vet. Ja, die duelist die ik haat. En dan in donkergreen. En die sunrise egg. En die shade ken ik. Nee, de level 16 ken ik nog net van. Staat die onder die heavy duty ding bouwen? Oh, dit is wel heel wiet. Best dit jongder? Onder die heavy duty skins. Ja, nee, die ga ik net vrij spelen. En dan doen we morgen al een keer de Christmas skin. Ja, doen we dat. Ja. Of Salday, Morgen ken Joenen ik weet ik wel. net zeker dat ik ken. Wat? Morgen op een nijmiddag wel. Salday of Grand Tour. Zit ik nog grappig. Ja. Ja, misschien let op Joenen ken wel trouwens. Voel dat ik meer. Sade is wat Siewert had. Ja, die vind ik op zich nog grappig. Sade. Ja, ik Kist u die wel kijken? wat hè? Die Sade, Sade. Ja, maar ik ben er net wij van, zeg maar. En die met die 2 stepen, Grand Tour. Waar staat die? Boven. Grand Tour. Die Sunrise vind ik echt mooi. Ja, die Grand, Waar staat die Grand Ja, Tour? die- Grand Tour dan in donkergreen. Maar die witte strepen erop. Oké. Oh, daar, Grand Tour. Ja, dat kan wel. Maar Ja. ik vind dat op zich, ja, dan haast een compleet groene truck met 12 witte strepen. Ja, dat is juist haast net, die Nee, strijd. want die rennen bij de Volvo heel door die grill. Nee, dat is Ja. mooi. Ik had er een dakraam in. Ik kijk, Yep. die Nijvels haal ik in de dak aan. Ja, die Sunrise, kist die? Ja. Ja, we zien hem wel even. Ja, dat kan wel beter. Ja. Ja, Sunrise, Is die kerst gewoon customizen. ja. Ja. Zie, en dan staat dat. Ik ga nou helemaal zwart en green. Zwart en Korean. Wat had je ook green nou? Wat geel is. Nee, ik had dus dat orde, dat oranje. En dat orde witte haak dus. Nee, dat is green ik nog nou. wel grappig. Er is de onderkant geel en die streep oranje en de bovenkant donkergroen. Huh? Nee, ik vind het wel grappig. Lijkt wel wat een bam. Nee, dan was die onderkant een green wel. Ja, dan wel, maar Ik ga het middelste vakje Oh, green en shit. de linker en rechter ga ik zwart. Wacht even, dan maak ik die onderkant oh, een dit keer. is mooi. Welke? Bovenkant donkergroen, streep oranje en onderkant wit. Biet. Wat hè? Huh? Bovenkant green? Donkergroen, streep oranje, zat die wie. Ja. En de onderkant wit. En dan is de BTB. Ah, die oranje, dat vind ik Nee, niks. dat vind ik wel leuk. En dan is het inderdaad Ah. de BTB. Oosterman Holman naast staan. Nee, wacht. Dan was het maar memoreerd, man. Dan hebben we Oosterman Holman ook. Welke? Gereerd. Bovenkant? Of onderkant? Ik had Die reed, streep? donkerreed had ik.
Ik heb Bordeaux Ja, reed. wat? Weet ik net. De bovenstein. Holstein, oké. Nee, ik ga nou het onderste eind reed. Dat is heel mooi, met grien maar reed. En dan die streep vind ik net zo mooi. Die metallic, want die hakt nou naar oranje. Dus die maakt dan een beetje griezig. Oké. Zo, Of dezelfde kleur als die oren. De Nee, onderste die Gries heeft is de net green. mooi. Nee, gewoon dezelfde kleur als die oren. Green, Oh, red. donkergreen. Die streep die is dezelfde kleur als wat ik nou ha. Hé, dit ligt het van de Guardian wel. Huh? Green en red. Oh ja, nee. Zo had ik hem nou. Eerst de 2 reed en aan de bovenkant green. Ik stuur hem alleen wat ik nou ha. Epke? Ja. Dit vind ik wel mooi. Maar ik ga nou nog gingen al hield om dat te kepen. Dus dan maken we morgen eerst per ritjes doen. Ik ga het nou zo. Stuur een hoe Jim het had dan, want ik ga er echt geen vaststelling bij. Ik stuur een wat versies die ik nou meidje. Maar we kunnen natuurlijk ook gewoon construction pakken. Oh, zo. Nou, En dan- ik heb het al wat oors. Even zien, zal ik een foto maken? Ik vind dit mooi hier. Ik heb Mick verzonnen. Ik stuur dat kent waar. Dit is construction. En dan haak die onderkant alles zwart. Oh, ja. Die gele streep haak zwart die in en alleen de bovenkant haak donkergroen die in. En de streep haak wit die in. Oh, dat witte vind ik wel heel wit aan de andere kant, Sivert. Ja, ik ga nou nog een zon. Oh, oké. Nee, dat is heel wit, ja, te wit. Ja, bouwen op zich wel mooi. Bouwen vind ik wel mooi, ja. Ik kijk maar eentje, dat green, dat reden ken ik gewoon zwart weg. Jamie laatste dus dan. Dat is van de Galien, was toen haast. Die vind ik nog wel Ja, dat zei ik. Zie wat dat van de Galien. Ja, ik vind die vreemde streep die vind ik net zo mooi bij die Ja, ik hoor, ik vind hem wel mooi steen. heavy duty. Toen was het echt van de Galien, BV. Ja, dat zei ik toch? Dat is doffer net, want dan krijgen we een plagipaat. Zie je dat oranje wat ik ga? Dat is hoe heet dat? Landstransport wat ik altijd ha. Oké. Oranje met zwart. Zie je, dat is dat van familie van mij West. Dat bedrijf. Ja. Maar, ja, die van Siewert vind ik inderdaad een bot op Van der Galien liedje. Ja. Dan ging ik toch voor af deze donkergroene die ik ha van construction, donkergroen met zwart. Als je dan kerst hem ik nou gewoon, dan zei ze van nou we pakken de wiet ik gewoon donkergroen. Dan krijg je dit. Oh. Dan krijg je dit. Want die donkergroen is wel mooi dit ik broek, maar ja. Dan maar met een soort kleur zie ik je natuurlijk. Oh, die is helemaal dezelfde kleur. Ja, zonder streep erin. Alleen de onderkant is zwart, maar dat is juist net zo goed. Oh, oké. Dus wat doen we? Ik kijk nog wat. Yes, is het maar. Dat is metallic nou? Oh nee. Ja, ik ga metallic ik wel, maar daar ben ik net zo wij van. Nee, dan doen we die horen. En deze, die ik stuur nog in. Die vind ik wel mooi. Ja, wou- Wouter. nee, dat vind ik niks, zie wat. Ja, maar trouwens, ik kon iets wat zie je afbeelding verstuurd. Ja.
Nee, maar wat net te vol. Ik vind wat egaal, vind ik wat mooi. Net te volle van die vreemde strepen. Maar hoe is het nou? Het kon net goed op de foto zien, weer wat donker. Kijk maar. Ja, wacht hier. Nou, ik ga gewoon vrij donker green hak. En dan construction. En dan hak, Ja, constructie. dan hak die die grieze construction hak. Vrij donkergreen. Heavy duty Porsche heet die. Nee, heavy duty construction heet die. Ja, die, ja. En dan zo. hak wat bovenkant hak donkergreen nou. De strepen hak donkergreen. Die gele streep. Nee, de gele strepen hak zwart. En de onderkant die hak gewoon dezelfde kleur letten, dus dat is een beetje griezig. Wat is die witte Die streep? hak ik gewoon dezelfde kleur green als de truc, dus dat is egaal. Dus dat is die green maar zwart, alleen ik ga gewoon heel donker green pakt. Oh, Oh, dat is verkeerd. Alleen ja, Oh, you were kicked from the game. ja tuurlijk, want dat is te lang niks dust. Nou, ik doe wel wat. you were kicked from the game, away from keyboard. Ja. Jezus dan net een berichtje te sturen van are you there? Vind ik veel. Ja, dat zullen ze beter kennen wel. Maar ja, dat is mijn optie. Wat is dan nou? Heavy duty construction, Ja, donker en dan? green. Voor vrij donker green, hè? Gewoon zwart, bam, klaar, nee. Vrij donker green, een beetje boeren donker green, zeg maar, die ik altijd boerderijen vind. Ja. Maar wat heeft er die streep Ja. middenin dan? Ik gewoon hetzelfde kleur green. Die ik Helemaal boven hetzelfde. heb. Ja. Daar Ik kan vind die, ik als die iets donkerder, dus ik wel grappig. Ja, nee, dat had ik net. En die strepen gewoon. Ik vind dat die heavy construction kiel is, dat vind ik op zich nog grappig. dat die strepen gewoon geel ben bij green. Nou, bij heavy construction de onderkant. Ja. Die streep. Ja. Met die giel. Ik vind hem zelf wel grappig. Maar die streep. En dan Ja. wordt die kleur een green die ik ga. Ja, dan green en onderkant wat zwart green is. En dan strepen kiel zwart. Onderkant zwart gries. Ja, zo'n beetje, zo de standaard kleur. Oh nee, ik vind die gele strepen dan wel vlokken. Oh, ik vind het dus wel leuk. Ik ga wel bijna stappen, dus wat zou het van? Ja. Ja, nou, ik ken hem dan aan het spuitje, dus dat wordt nou niks. Nou, dan doen we eens even niks. Dan zien we morgen wel wat meer geld verdienen. Ja, inderdaad. Dat ben je. Ja, is goed. Ja, Nee. beste. Ik zal hem afsluiten. Fjouwe mails van die kutbank. Nou, ik hang je op, Jer. Ja. Ik sluit het Hoi. spel lekker af. Hoi. Hoi.